De vlog. Veel kijkplezier. Hallo, mijn naam is Rivana de Jong en ik zit op het Sios. Ik zit op het Sios omdat ik heel erg veel hou van sporten en ik later ook nog graag wat wil doen met fysiotherapeut. En ik wist dat ik dat via het Sios kon doen, dus ik wil hierna nog doorstromen naar de HBO en dan naar de ALO en dan doorstuderen naar fysiotherapeut. Dan. Ik wil later graag fysiotherapeut worden. Dus ik wil hierna sowieso een HBO gaan halen. En dan naar de ALO gaan voor fysiotherapeut. Wat kan ik dus hier doen? Ik zie hier staan. Fysiotherapie. Nou, dit is het gebouw. En hier zou ik dat graag later willen doen. Nou, ik heb dus ook, zoals in het verleden, heb ik andere sporten gedaan. Ik heb niet alleen voetbal gedaan. Ik heb ook kickboks gedaan. Wat heb ik bij? Team Beast of the East gedaan. Mijn hobby's zijn ja, ook basketballen natuurlijk, maar ja, mijn echte sport is voetbal. En dat doe ik bij het mooie Van Wit. Kijk hoe mooi het is. En ja, ik zit zelf in de 19-1. Daar train ik op de dinsdag en de donderdag. En ja, ik vind voetbal nog steeds heel leuk, dus ja, ik ga er nog wel even mee door. Ja. Ik krijg training van Rivane, dat vind ik heel leuk en hij doet het ook heel goed. Hij doet ook een hele leuke training geven en ik hoop dat hij dat de komende jaren blijft doen. Hoe je moet lesgeven. Goed hoor heren, klasse bezig hé. Maar probeer met de juiste techniek de bal terug te spelen. Dus binnenkantje voet, teen omhoog en de bal terugspelen. Verder zo goed doorgaan. Ga door heren, goede bal heen Varel. Klasse hoor, heel goed bezig. En hoe je niet moet lesgeven. Goed bal. Bezig. Dat is een kutbal jongen hé, kom op man. Nou, ik ga dus niet alleen met de bus naar school, ook natuurlijk met de auto, want ja, ik ben 18 en ik heb een rijbewijs. Maar ja, ik ben niet de enige die in de auto zit natuurlijk, maar ja, ik ben met de enige echte... Chimene, hoi Lieke! Ik heb ook nog een broertje en ik denk dat hij aan het gamen is, maar ik ga even aankloppen, kijken of hij hallo wil zeggen. Vooral, zeg eens hallo voor mijn vlog. Hou je mond, ga weg! Oh. Ik heb ook nog een zusje. Dit is mijn zusje, ze heeft net gehockeyd en ze is net heel erg goed. Ja. Ik heb ook nog een vriendin, dat is Freke. Hoi! Een derdejaars student op Sios. Ja. Ik heb ook nog een oma die bij ons komt oppassen op de maandag en de woensdag en de dinsdag. Hey! En dit zijn mijn lieve ouders. Hoi! Hoi! Stel jezelf even voor. Ik ben Angelique, ik ben 43 jaar en ik werk al 17 jaar bij de politieacademie. En ik ben Pascal, ik ben 42 jaar en werk 7 jaar bij de politie. Dat zijn mijn lieve ouders. Doei! Ja, ik ga binnen. Basketbal ik altijd ja, met al mijn vrienden. En dit zijn mijn lieve ouders. Stel. Nou niet zo. Zit er hoi. Nee, wat een ding. Ik heb ook nog twee hele leuke ouders. Hoi. Hoi. Stel jezelf even voor. Ik ben Pascal, ik ben 42 en werk bij de politie. Hi, ik ben Angelique, ik ben 43 en ik ben alleen maar goed om de shit van Rivano op te rijden. Ik heb ook nog een vriendin. Oh, sorry. Ik ga niet alleen met de bus naar school. Ik ga natuurlijk ook in de auto naar school, want ja, ik ben 18 en ja, ik heb mijn rijbewijs. Maar ja, ik zit niet alleen in de auto natuurlijk, hè. Ik ben ook met de enige echte... Chimene.
Film je dat dan? Ja, je moest hem toch overpakken? Ik zei nee, dan pak je. Nou, we zijn natuurlijk bij mijn favoriete 5-sterren restaurant. En ja, dat is de Mick. Ja, is wel opnieuw.